zie die geen rondlopen en de bus in het hoest, dus ik vroeg me een beetje af wat er gaat gebeuren, Jan. Dus, Oké, nou prima. Allereerst natuurlijk een geweldig applaus voor de initiatief, de vele vrijwilligers. Het geweldige doel wat er gebeurt, want het is inderdaad zo, wij werden door regelmatig met geconfronteerd. En ik wil eigenlijk deze actie samen met zoveel anderen afsluiten die zoveel donaties gegeven hebben, met een cheque van Intertoy-spanningen van €500. Veel succes nog. Dankjewel. Dankjewel. Ja, bedankt hè. Ja, dankjewel. Inmiddels is het Judo. 6 vullen. Ja, Rietstein. Hey! Dankjewel hè. Jo.